Welkom bij Spang, met alweer een nieuwe aflevering van Try Before You Die. En dit keer zijn Frauke en ik aan de beurt. Dus kijken wat het wordt. Oké, welk kaartje pakken we? Links. Nee, rechts. Nee, of Ja, midden. Oké. Ook in deze Try Before You Die worden jullie persoonlijke grenzen opgezocht. Als je altijd al jaloers bent geweest op Epke Zonderland of op Beyoncé met een personal trainer, dan voel jij je vandaag als een vis in het water. Met het Fit 20 programma worden jullie op een sportieve manier helemaal afgemat. Dus ik zeg, ga met die banaan. Maar dat weet ik niet. Dat weet je echt niet. Wat kan dat worden? Ik denk fitnessen. We zullen zien. Okay. We gaan zo meteen 20 minuten hier trainen tot 100%, zodat je spieren een maximale prikkel krijgen. En dat allemaal in je gewone kleren en zonder te zweten. Vermoeiende Try Before You Die. Ik hoop dat ik vanavond mijn pulsje nog een beetje goed vast kan houden. Ja, ik hoop niet dat we morgen spierpijn hebben. Maar tot de volgende Try Before You Die. Ja, hoi wa. Poffertjes, crackertjes, poffertjes, crackertjes, poffertjes, crackertjes. Dames en heren, Spang TV, jullie zijn bij Zomerpop 2013. Ik ben MC Hamster, presentator van het hele zooitje hier. En jullie gaan genieten van alle acts en reportages over dit festival. En nou gaan we snel verder met deze dames hier ook. Dus bij Gijs Voesten, oftewel Lucky Dangan. Vertel eens, jij komt uit Venray, hoe vind je het om weer even hier te staan? Nou, oorspronkelijk kom ik uit Oerlo en dat is eigenlijk hier recht tegenover. Dus ja, dat is wel heel speciaal om hier te staan eigenlijk. Want ja, je hebt gewoon op Ziget gestaan, even serieus, hoe was dat? Ja, dat was een van de mooiste momenten tot nu toe, denk ik. Ja, absoluut, absoluut. Het was heel vet, heel vet. En nog grotere dromen als dat, of kan dat denk je nu niet meer? Ja, tuurlijk heb ik altijd grotere dromen, maar ja, ik zie wat op mijn pad komen, ik blijf mijn eigen ding doen en dan komt het vanzelf allemaal wel. En nog artiesten waar je echt heel graag mee zou willen samenwerken? Behalve cultuurbarbaren, je vriendjes natuurlijk. Ja, ik heb altijd samenwerken, ja, altijd wel dromen en inspiratie, maar zo direct om met mensen mee samen te werken, ja. Er zijn wel mensen waarmee ik samenwerk en wat heel goed werkt, maar niet direct tot resultaat, zeg maar wel ja, wat me altijd inspiratie oplevert of weer nieuwe dingen voor hem of voor mij. En ja, zo loopt het altijd een beetje. Dat is heel leuk. En hoe zie je op tegen je optreden van vanavond? Heb je er zin in? Ja, ik heb er echt heel veel zin in. Het is voor mij ja, echt een eer om hier te mogen staan. Het is echt eigenlijk in de voortuin van het huis van mijn moeder, zeg maar. En ja, ik ben hier geboren, ik ben hier opgegroeid, dus ja, voor mij is dat heel speciaal. Het is echt een eer om hier te mogen spelen. Nou, ik wens je heel veel succes en heel veel plezier vanavond. Geniet ervan. Ja, dankjewel. Tot helemaal goed.
zomerpop. Voor wie? Ja, voor wie? Voor mijn vriendin Joep. Ah, dat is wel heel romantisch. Oh kijk, de huwelijksvraag vandaag. Joep, wil je met me trouwen? Wat is daarop uw antwoord? Tuurlijk. Ah. Mag u nu de bruid kussen? Ik heb ook nog wat leuke meiden gevonden. Dames, ja, jullie komen eigenlijk net binnen wandelen, maar zijn jullie hier vorig jaar ook al geweest? Ja. Was het toen leuk? Ja, was kei leuk. Verwacht je er deze keer nog meer van? Ja, zeker. Ja, nog meer. En wat wil je hier eigenlijk nog allemaal zien? Wat voor artiesten zou je hier nog meer willen zien? Ja, maakt mij niet zoveel uit. Nee, geen fangirl van Justin Bieber of zo? Nee. One Direction? Nee, ook niet. Wat zou jij hier graag willen zien? Heel veel mensen die feesten, daar vind ik het al aan goed. Ja, dat vind ik wel wat is. Maar, dames, dit leuke meisje, jullie vriendin, is vandaag jarig, of niet? Kom, doe even voor haar zingen, ja? Lang zal ze leven. Geen idee. En hoeveel bier heb je al op? Ook geen idee. En dat is goed toch? Ja. En wie wil je graag nog zien op Zomerpop? Vooral de band die er net was, ik heb echt genoten. En verder vind ik jou ook hartstikke geweldig. Spang TV, hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Dat willen we natuurlijk horen, jongens. Dit was Zomerpop 2013 en wij hebben genoten. We hebben hoge verwachtingen voor alweer 2014, daar gaan we weer lekker naartoe. Maar ja, we zijn erg moe van het drukke feestje, dus wij gaan lekker naar bed toe. Fijne avond nog! Vandaag gaan we verder met onze missie om miljonair te worden. En we zijn vandaag in Leunen. En wie wil dit Sudoku-apparaat niet? Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Goedemorgen. We hebben een vraagje. Wij zijn op weg om miljonair te worden en wilt u iets ruilen tegen iets groters of iets waardevollers? Nee, ik heb niks ruilen. Nee, maar u kunt hier heel veel mee. U bent aan het lopen nu en dan kunt u ondertussen gewoon dit Sudoku-spel spelen Dus tijdens het lopen. Zo gaat uw IQ omhoog? Nee, wij doen er niet aan mee. Oké, helaas. Ja? Dankjewel. Okay. Hallo. We zijn bezig om miljonair te worden. We zijn begonnen met een paperclip en nu hebben we al dit Sudoku-spel. Prachtig. Heeft u misschien iets anders voor ons? Dan krijgt u dit, geeft u ons iets anders. Ik heb een glazen vaas. Is dat meer? Is dat minder? Dat laat ik aan jullie. Hij is wel een beetje simpel, maar ik denk dat we het maar moeten doen. Ja. Ja? Ja? Dan hebben we een deel gesloten. Doe maar. Alsjeblieft. Nou, succes ermee verder. Ja, Dan bedankt. ga je steeds door voor iets groters. Ja, tot wat we miljonair Dan zijn. kijk je toch uiteindelijk miljonair te worden. Goed, hè? Is goed. Welke kant gaan we? Die kant. Goedemorgen Roos. Of Iris. Mama? Hallo. Hallo José. Hi. Wij zijn bezig om miljonair te worden. We zijn begonnen met een paperclip en nu hebben we al een hele mooie glazen vaas. Ja. Wilt u die misschien ruilen tegen iets groters? Tegen iets groters? Ja. Of iets waardevollers. Een visengel. Ja, dat vind ik wel een goede deal. Ja, ik ook. Nou, Kunnen we heel veel succes ermee. Bedankt. En we lezen het. Dankjewel. Komt goed. Dankjewel, fijne dag. Oké, dag. We hebben een vraagje. Wij zijn van Spang en wij zijn op weg om miljonair te worden. We zijn begonnen met een paperclip te ruilen. En nu hebben we deze prachtige hengel. En wilt u die ruilen tegen iets groters of iets waardevollers, tot wij miljonair kunnen worden? Miljonair was een goed idee, maar bij mij zou die niet rijk worden. Ja, maar je heeft vast wel iets wat weg kan, toch? Ja, een oude fiets? Iets wat meer waarde heeft. Ja. Een oude fiets of zo? Ik kan er helemaal niks mee.
Goedemorgen. Zo. Hallo. Wij zijn van het programma Spang uit Venray, het jongerenprogramma van Venray. En wij zijn op weg om miljonair te worden. En we zijn begonnen met een paperclip en we hebben nu dit vishengel. Wilt u dit ruilen tegen iets groters om ons te helpen om miljonair te worden? Nou, ik moet absoluut geen wishengel hebben. Oh. Ja, we kunnen straks wel terugkomen. Dat is goed. Dan Oké. komen we over. Een kwartiertje, 20 minuten terug. Dat is goed. Oké. Tot dadelijk. Tot zo. Dag. Ja, voor alles. Goedemorgen. Dag. We hebben een vraagje. Wij zijn van Spang, het jongerenprogramma van Venray. En wij zijn op weg om miljonair te worden. Wel op de weg. En verder niet. Oké. We hebben niks met jullie te doen hebben. Oké, dank u wel. U bent heel aardig. Zo zijn de leunenaren. Lekker niet. Hoi. Wij zijn van Spang met een paperclip begonnen met ruilen en we hebben nu deze mooie vishengel. Je hebt wel wat anders gevonden, Janne. Oh. Een stoel. Maar dat is ook goed, toch? Alsjeblieft. Ik vind het goed. Ja, dan krijgt u We een hebben vishengel. Alsjeblieft. Dankjewel. Dankjewel. Succes ermee. En Ja, bedankt. Nu, ja, nu hoef ik niet meer te lopen. Doei. Dag. Zie je. Hoi. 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 Hallo. Hoi. We zijn van Spang TV en we proberen miljonair te worden. Ik heb geen idee wat ik daar tegen zou kunnen ruilen. Dan moeten we verder, denk ik. Dat denk ik ook wel. Dank u wel, fijne dag. Oké. Hey, is goed. Doei, doei. Oké. Je moet hem maar sproeien en die mag je ook hebben. Oké, dankjewel. Nou. En dan neem die stoel alstublieft mee. Dat is hartstikke vriendelijk van u, meneer. Goedemorgen. We hebben een vraagje. Ja. Wij zijn van het jongerenprogramma Spang van Venray. Ja. En wij zijn op weg om miljonair te worden, om dingen te ruilen. Ja, valt me alleen een beetje. Ja, dat snap ik. Moet je even over nadenken of je iets... Yes. Ja. Yes. Bedankt. Met sleutel en al. Dankjewel. Dan krijgt u deze mooie spulletjes van ons. En een fijne dag nog. Ja, bedankt. Dit is zo vet. Hallo. We worden miljonair. Hey Edwin, kom. We moeten verder. We moeten nog een miljonair worden.